Ja, dit is een superplak. Aan de voorkant komt iedereen langs, aan de achterkant komt iedereen langs. En ja, het is heel bot zichtbaar. In principe heb je al gratis reclame, omdat iedereen gewoon in het centrum komt. De slimste leegstoorn in het winkelcentrum van de Westereen liek het verliezen tijd. Kapster Marijke van der Leij hielp de verliezen weken haar salon in een van de gebouwen. Het minne-oorzucht van de leegstaande winkels wie omwenners een doorn in het erg. Er staan pret onkruid en er weer een raam kapot en ja, zulke soort dingetjes. Maar verder voelt het eigenlijk best mij alleen de voorkant. Ja, die moet opnieuw geschilderd worden. Dus daar wordt ik gewoon werkt. Ja, dat het al bij wat mooier eruit ziet. Even verderop zit de bakkerij van Hessie de Jong. Zij had meerdere gebouwen kocht onder Jurkstritten. De orenromten binnen intussen in handen van Westereender Egbert Zwarts. Die had de eerste treien pan had die jongen gekocht. Wie had de orenpan erbij gekocht. Dus we zijn nu zelf eigenaren en we zullen zien of het wat vol krijgen. Er zijn hele protten die willen je graag winkelen. En die zeggen toch wel van, ach, nou ja, wat ziet het er al eens terug uit. En als er weer wat leven in komt, dan dat is alleen maar fleurig. En dat vinden we ook mooi. De nieuwe eigenaars hoop je dat er op korte termijn een invulling komt voor de orengebouwen. De kapster is wies met haar nieuwe plakje en schucht de toekomst met vertrouwen te meten. Nou ja, ik hoop natuurlijk dat het super druk wordt. En de eerste weken weer al boven verwachting druk. Dus dat weer al een goede start. Ja, en ik denk gewoon dat ik goede openingstijden had dat ik wel een beetje leid.